John will do it, take the seats. Ze hebben stil weer, secondes, jump on. Ja, secondes. Okay. Let's go. Multi. Look out, here we go. Look out, here we go. Okay. Come on. Hij draait al zo. Let's go, the hammer, all the way up. We weten het allebei hoe het werkt, hè? Dat is het heel makkelijk eigenlijk. He goes from left to right. Hold tight. Yes. Is een stap, zo lekker gaat. Round. Hij heeft zo groot. Okay. Ready, steady. Go. Get a show. Super! Oké, dan gaan we nog een keertje jongen. Als vasthouden dat het zo lekker gaat. Here we go once again. Lekker weer.
is een nieuwe ronde, instappen nieuwe ronde, jump all the way to your mee. Wat snel te doen is. Uit de veld. Ja, we kunnen er nog niet uit. Ja, ja. Oh, die van mij is niet vastgeslagen.